Het Nationaal Herbarium Suriname is bezig zijn collectie van meer dan 35.000 planten te digitaliseren. Het doel is de waardevolle informatie over deze planten toegankelijk te maken voor de rest van de wereld. Het Nationaal Herbarium is een instituut van de Anton de Kom Universiteit van Suriname waar de nationale verzameling van planten wordt bewaard. Dit instituut doet verder onderzoek naar het voorkomen van verschillende planten en beschikt over de expertise om het type van haast elke plant vast te stellen. De digitalisering van de collectie vindt plaats in het kader van het project Improvement Accessibility of Biodiversity Data through Digitizing and Partnerships between de Anton de Kom University of Suriname, ACT Suriname en SNRI Adron. In dat kader heeft het Nationaal Herbarium gisteren een workshop gehouden waarbij aan verschillende belanghebbenden als ook de media nadere informatie is verschaft over dit project. Voor professor Jack Menke, voorzitter van het universiteitsbestuur, is digitalisering van de database van het herbarium een belangrijke stap verder. Dus in het verleden hebben we databestanden, voor zover de databestanden werden gemaakt, werden die databestanden niet gedigitaliseerd. Een gedigitaliseerd databestand heeft natuurlijk enorm veel voordelen. Je kan het makkelijk updaten, maar nog belangrijker, je kan het toegankelijk maken voor een hele grote groep, eigenlijk voor iedereen. En ik weet niet of deze database helemaal wordt vrijgegeven, neem aan van wel. Die wordt publiekelijk toegankelijk gemaakt. Dus iedereen heeft toegang tot deze database. Wat betreft de Anton de Kom Universiteit van Suriname, is het herbarium dat dit jaar, hoeveel jaar, 70 jaar bestaat. De 70 jaar bestaat, heeft een aantal projecten. En een van de projecten is dus dit project dat te maken heeft met biodiversity. Information for development. En ik moet zeggen, het past keurig binnen de speerpunten die de Anton de Kom Universiteit onlangs heeft geformuleerd voor de periode 2017-2021. De drie speerpunten waarop het beleid van de universiteit is gestoeld zijn culturele diversiteit, biodiversiteit en duurzame totale productie. Marcia Gompert-Smol van de coördinatiemilieu van het kabinet van de president verrichtte de opening van de workshop. Met de digitalisering van de collectie zal volgens haar gebruik gemaakt kunnen worden van beschikbare data over onze biodiversiteit. Hierdoor zal er gericht beleid gemaakt kunnen worden voor de bescherming en behoud van onze biodiversiteit. Dit project zal zich meer focussen op de biodiversiteitsstatus te weten. Target 5, waar is gesteld dat in 2020 het verlies van alle natuurlijke habitats, inclusief bossen, ten minste gehalveerd zal zijn en waar dat haalbaar is, tot bijna nul is teruggebracht en degradatie en fragmentatie significant is verminderd. Target 6, waarbij is gesteld dat in 2020 alle voorraden aan vis en ongewervelde dieren en waterplanten wordt beheerd en geoogst op een duurzame wijze en dat de visserij geen significante negatieve effecten heeft op bedreigde soorten en kwetsbare ecosystemen en dat de effecten van de visserij op voorraden, soorten en ecosystemen binnen veilige ecologische grenzen leren. Target 7, waarbij is gesteld dat in 2020 gebieden in de landbouw, aquacultuur en bosbouw duurzaam worden beheerd, waardoor het beheer van de biodiversiteit wordt gewaarborgd. Marcia Gompert-Smol van de coördinatiemilieu van het kabinet van de president. Zij verrichtte gisteren de officiële opening van de workshop in het kader van de digitalisering van de collectie van het Nationaal Herbarium Suriname. De workshop vond plaats in het SAB Rumhuis.